een oproep gedaan voor u Michiel. Als je met verkering wil aan met Michiel, maar een momentje, ik zie je even zijn nummer op, ja? Even zien. Dan mag je met bellen met 06. Nou zeg, het gaat niet. Dan gooi je het gat. Dan gooi je niet. Hartstikke leuke kerel. Bel je maar even. Dom de groeten van mij maar. Zes maar dan krijg je de groeten van die ene jongen. Die altijd die rotding bij die flikt. Dan weet hij wel wie ze bedoelt. Ja? Oké. Succes ermee, hè? Ja! Hinder, Jelle, Jerrebare en Jellepoort. Yeah! Yeah! Fries! Yeah! Echt een ghetto. Yeah! Yeah! Omdat ik gewoon in Friesland kwam, weet je wel? Dat was Fries niet praten. Ja. Omdat die krant erin binnen heb ik maar je spelje, maar jaren denk en Jacobus Zeuning gaat er mee bezig samelen. Dus daarom rock Fries knal. Juist. Ja, en dan hoor ik niet meer. Hoi. Fries krakt, door. Daarom. Krant erin. Ja hoi, je medaille net zo eenmoeien. Gewoon 12 vingers in de lucht en een Friese vlag en we gaan ervoor. Oké? Kleers aan, hoor.